Ja, het is spannend. Het is zelden zo dicht bij elkaar geweest als deze keer. Er wordt nog volop geteld op diverse plekken in het land. Het was gisteren sowieso spannend in Terneuzen. We hebben ook een hele mooie voetbalwedstrijd beleefd. Daar kon ik ook nog even van meegenieten. Nee, het is spannend. Wat laat zien dat elke stem telt. Dat zie je hier ook achter me, daar wordt nog steeds geteld. Ik vond het ook spannend, net als eigenlijk bijna iedereen volgens mij. En ja, zeker ook belangrijk van ja, wat hebben de inwoners in Sluis gestemd. Wat je in Hulst wel ziet, is dat de opkomst is precies gelijk als voor een vorige keer. Het blijft Zeeuws breed wat achter. Dus in Zeeland toch een percentage van boven de 80%. En bij ons zit het net boven de 70 of 73. Dat is dan toch jammer misschien. Maar aan de andere kant, 3/4 van de mensen heeft gestemd. Hè, dus dat is goed. We hebben in Terneuzen een opkomst die een klein beetje hoger is dan de vorige keer. Daar ben ik ook blij mee, al ben ik nog niet tevreden. Maar Terneuzen staat niet bekend om de hoogste opkomst. Maar ik zie wel dat er ook wat meer mensen naar de stembus kwamen. Het is heel belangrijk dat mensen dat ook beseffen. Dat het heel belangrijk is om stem uit te brengen. En ja, we zien gelukkig dat gisteren meer mensen hun stem hebben uitgebracht dan 2 jaar terug. Dus dat is hoopvol. Opvallend is dat de landelijke trend wat betreft het stemgedrag overal eigenlijk wel hetzelfde is. Maar toch zijn er in Zeeuws-Vlaanderen afwijkingen. Je ziet 4 partijen die redelijk hoog scoren. Nou, dat zijn dezelfde 4 die ook in de gemeente Sluis hoog scoren. Alleen in Sluis zie je wel een groot verschil dat de PVV bij ons de meeste stemmen heeft vergaard. Vervolgens de VVD en dan het CDA en dan pas D66. Terwijl landelijk je natuurlijk ziet dat D66 en de PVV nek aan nek gaan. Ik vind het wel spannend als het gaat om het signaal wat veel mensen geven. We hebben behoefte aan duidelijk bestuur. Ook als je met bedrijven praat, we hebben behoefte aan voorspelbaar bestuur, duidelijk beleid, een kabinet wat ons land eigenlijk bij de hand neemt. Ja, dan is het toch wel weer puzzelen, omdat we nog nooit zo'n kleine grootste partij hebben gehad. Ik kijk naar alle politieke dingen met extra aandacht. Ik ben heel benieuwd hoe ze dat gaan doen in Den Haag. Ja, ik denk wel dat het Den Haag goed zou doen, dat men tempo maakt. En gaan deze uitslagen uiteindelijk ook invloed hebben op de aanstaande gemeenteraadsverkiezingen van maart? Dat weet je nooit. Hè? Kijk, wat je de vorige keer dan ziet is of je krijgt landelijk een snelle formatie. Hè? Maar als de verkiezingen scores ook weer gaat leven, ook weer lokaal, dan kan dat de Haagse formatie weer beïnvloeden. Dus ik hoop eigenlijk dat ze er echt uit zijn voordat wij hier lokaal op lokale thema's ook weer veel kiezers naar de stembus willen hebben. Ja, de gemeenteraad is natuurlijk toch weer een behoorlijk aantal maanden verder. Nou, je zag ook wel nu met de Tweede Kamerverkiezingen dat zelfs in de laatste week of de laatste 2 weken er nog van alles veranderde. Dus ik vermoed dat dat bij de gemeenteraad niet anders zal zijn. Het aantal mensen wat toch een beetje zwevende kiezer is, dat is er natuurlijk ook. Ja, hoe zal de opkomst zijn? Welke partijen doen er mee? Dus dat zal ook allemaal een rol van betekenis zijn. Nou, er zijn natuurlijk wat andere partijen die eraan mee gaan doen. Maar ik hoop dat er minstens evenveel mensen opkomen, misschien nog wel meer mensen. Want dan gaat het echt over hoe we het hier in Hulst gaan organiseren. Dus eigenlijk moet iedereen dan komen stemmen.